1, 2, hier! Na 2 uur is het dan Safier. Basisschool De Wraadwiezer in Jesternijdjerk is weer open. Vretemorgen mochten de band en ouders lang om het let de squallen van binnen besjen. Een groot spektakel met een leuke opening. Ik vond het een heel mooie opening. Maar die kanon, zeg maar, dat vond ik wel heel grappig. Nou, wij vonden het heel leuk van die meisjes op die stelten. Dat vonden wij heel knap dat hun dat kon. En ik vind de squal heel mooi. Vooral die met die grote jurk. Ja, die wie wel heel heeg. Nou, die poppen die er van ons gingen en ja, ik vond het al wel mooi. In maart 2021 was de eerste peelslijn. Goed een jaar verder zit de squallen. De nieuwe Wraadwiezer zit op hetzelfde plak als het oude squallengebouw. In het nieuwe gebouw binnen verskate leerplein aanwezig. En ook is het squallenplein vernijd en uitbreiden. Het gebouw is licht en we willen het gebouw open hebben met protte ramen, zodat het goed in contact stond met de omgeving. Want we willen graag laagdrempelig wezen, zodat mensen uit het dorp makkelijk binnenkomen en dus benen makkelijk op uitgaan om ik boeten te leren van de wereld. Na een kwart rondje terug de squallen wisten de band al gauw wat ze het leukst vonden. De gamezaal en mijn eigen lokaal, eigenlijk wilde heel de squallen. Het leerplein. En waarom? Omdat het een lekker chillhoekje is. De leerlingen uit de onderbouw kregen de aanroende 2 jaar les in het dorpshuis. De boppenbouw moest een eindje verder. Zij gingen alle dagen op een fiets naar Nijenwier. Voor ons als team en voor de ouders was het best wel spannend in het begin om de bovenbouw hoe de provinciale dik te hebben. De kruising was toen gelukkig in die tijd aanpast, dus dat heeft wel geholpen in een beetje meer vertrouwen in het heen gaan. Ben had het geweldig oppakt en eigenlijk zie je dan een bepaalde zelfstandigheid ik wil weer ontstaan in de band. Die ik wel weer mooi is om mij te maken en eigenlijk is het goed slagen.